Om watertekorten in West-Zeeuws-Vlaanderen te voorkomen wordt er een grotere waterleiding aangelegd. De bouwers zijn er trots op, maar of we er veel van te zien krijgen? Het is natuurlijk wel bijzonder en ja, het jammer van ons werk is dat we alles onder de grond stoppen. Daarna dan zie je het niet meer. En verder in deze Zeeland nu. Oekraïense onderscheiding voor Zeeuwse studenten en aanschuiven voor een wasbeurt. Goedenavond. Het moet voorkomen dat West-Zeeuws-Vlaanderen zonder drinkwater komt te zitten. Daarom wordt er op dit moment een 4 kilometer lange waterleiding aangelegd bij Philippine. De leiding, die groter is dan de bestaande, is geen overbodige luxe. Aangezien er door het groeiende toerisme steeds meer mensen water nodig hebben. Rond de productielocatie van Evides bij de Braakman wordt op verschillende plekken gewerkt. De 4 kilometer lange nieuwe leiding wordt ingegraven en op sommige plekken de grond ingeboord. 5 hijskranen zijn nodig om de zware buis op te tillen voordat hij de grond in kan. Zodat hij met een mooie bocht, een flauwe bocht, in het boorgat getrokken kan worden. Want anders zou de buis knikken. En ja, dat willen we natuurlijk niet. De huidige leiding is van PVC en minder groot. De nieuwe is van staal en heeft een doorsnede van 60 centimeter. En omdat het zoveel stalen buizen aan elkaar gelast zijn, dan wordt het toch weer een soort tuinslang, zodat je hem toch weer flexibel kan bewegen. En je moet denken, de wanddikte van het staal is een centimeter dik. Dus vandaar ook, het is geen massief staal natuurlijk. Het is een buis waar water doorheen kan. Daarom kan hij bewegen. De watertransportleiding is belangrijk voor West-Zeeuws-Vlaanderen. Op deze locatie van Evides wordt het drinkwater geproduceerd en via de leiding gaat het naar de huishoudens toe. Maar de huidige leiding is verouderd en lek. Dus daarom wordt er nu een nieuwe aangelegd. We maken hem groter, omdat we willen ook kijken naar de toekomst. Meer water nodig in West-Zeeuws-Vlaanderen, waar ook de toerisme steeds verder uitbreidt. En waarom is er dan gekozen voor staal? Staal is een materiaal dat lassen we, dat is veel duurzamer, dat blijft langer heel. Met PVC is een materiaal met mofverbindingen die ook wat gevoeliger is voor zettingen. En staal gaan we vanuit dat hij ook voor de komende 100 jaar ligt. In november zat West-Zeeuws-Vlaanderen tijdelijk zonder water door een lek. Daarna gold 2 dagen lang een kookadvies voordat het drinkwater weer gebruikt kon worden. Zulke lekkages zouden in de toekomst zo goed als verleden tijd zijn. Het was inderdaad een misser. We hadden vrij snel ook wel weer water staan. Alleen het probleem was dat we dus een kookadvies moesten uitgeven. Omdat we toch vervuiling verwachten in de leiding, wat uiteindelijk gelukkig niet zo was. Daarom moest dat. Maar dat zou altijd kunnen gebeuren. Maar je maakt hier wel meer een robuustere leiding mee. De kans wordt wel kleiner door deze te vervangen. Terug naar de boring. De leiding gaat centimeter voor centimeter de grond in. Voordat dit stuk van 700 meter de grond in zit, zijn we 5 uur verder. Het blijft natuurlijk wel bijzonder en ja, het jammer van ons werk is dat we alles onder de grond stoppen. Daarna dan zie je het niet meer. Als de hele watertransportleiding in de grond zit, moet het een en ander nog met elkaar worden verbonden. En ook nog worden aangesloten op de productielocatie hier. In april zou dan het eerste drinkwater door die nieuwe watertransportleiding moeten stromen. Zeeuwse politici hebben vandaag in Den Haag aandacht gevraagd voor de maritieme industrie in Zeeland. De politici hopen dat het kabinet en ook de Tweede Kamer scheepsbouwer Dame kiest voor de bouw van nieuwe onderzeeërs voor de marine. Daarnaast wil Zeeland profiteren van de 30 miljoen euro die is vrijgemaakt voor het maritieme onderwijs. Ze hopen dat een deel naar de zeevaartschool in Vlissingen gaat. Het afvalscheiden in de gemeente Middelburg wil maar niet lukken. De Zeeuwse reinigingsdienst heeft de afgelopen tijd geen enkele lading plastic afval goedgekeurd. Om het scheiden van het afval te verbeteren hebben alle Middelburgers bijzondere post gekregen. Plastic zakken en een uitlegkaart. Inwoners van de gemeente Middelburg hebben deze gratis in de brievenbus gekregen om het afvalscheiden nog makkelijker te maken. Ik heb heel de lijst nagekeken. Als ze dat nu allemaal zouden doen, dan komt het helemaal goed. Die zakken waren nogal moeilijk te vinden in de winkel, dus het zijn vaak allemaal grijs. En ik was altijd plastic zakjes aan het verzamelen om het daar dan maar in te gooien. Dus dat ik er nu 12 heb, dat kan ik denk ik het hele jaar wel mee. Het zal wel een steuntje zijn, maar nogmaals, ik heb daar eigenlijk heel weinig vertrouwen in. De gemeente denkt nog na om meer maatregelen te nemen om het afvalscheiden te verbeteren. Eind volgende maand is het 2 jaar geleden dat Rusland Oekraïne binnenviel. Vlak na die inval schoten de inzamelingsacties voor de slachtoffers als paddenstoelen uit de grond.
Inmiddels zijn de acties in aantal flink verminderd. Maar studenten van de zeevaartschool in Vlissingen zamelen nog steeds spullen in. En dat is in Oekraïne niet onopgemerkt gebleven. Nou, ik vind het ongelooflijk. Ik ben heel dankbaar en heel erg trots op. Het is al even geleden dat de groep studenten en mentor van het Maritiem en Logistiek College De Ruiter de 2 oorkondes ontvingen voor hun inzet voor Oekraïne, vooral voor de medische apparatuur die ze opstuurden. Ze zijn er eigenlijk nog steeds een beetje beduust van. Trots dat we dit hebben gekregen. Dat wel, eigenlijk niet verwacht. Het is wel een heel mooi gebaar en dat heeft nog extra goed gevoel voor dat dat ook gemerkt is en dat het op juiste adres komt. Het was een grote verrassing en toch een mooi gebaar. Olesia is niet alleen mentor van deze klas, maar zelf ook nauw betrokken. Het geld wordt vooral ingezameld voor een bejaardenhuis in Nikolaov, dat tussen Gerson en Odessa ligt, waar haar vader directeur is. Een student uit dezelfde klas is 2 jaar geleden ook gevlucht uit Oekraïne. Ja, omdat dit is mijn eigen land waar ik kom vandaan, dus ik wil eigenlijk daar helpen. En ja, eigenlijk oorkondes, dat ja, best wel mooi ding te krijgen. Dus. We hebben sinds de eerste begin altijd geholpen eigenlijk. En het gevoel dat je mensen kan helpen die niet zichzelf kunnen helpen of daar tot toegang hebben, toch kunnen helpen, dat geeft mij een goed gevoel. Ik dacht dat is gewoon een probleem van mijn eigen land. Ja, en dan iedereen probeert te helpen hier. Dus ik ben echt trots van. Dus. Die oorkonde wordt enorm gewaardeerd, maar het werk gaat nog door. Bij het Skalda-gebouw in Vlissingen is nu ook een eigen opslagruimte voor de inzamelingsactie. Wij verzamelen al het nodige in voor Oekraïne, zoals dekens voor in de winter of winterkleding enzovoorts. Meubels, die kunnen ook nodig zijn, medische apparatuur, aggregaten, al het voorkomende wat je nodig zou kunnen hebben. Ik vind dat heel leuk dat al mijn klasgenoten ook komen helpen en de rest zeg maar die mee helpen. Ik vind dat echt top dat iedereen gewoon een beetje meehelpt met dingen in de vrachtwagen zetten. En de spullen en extra handjes worden door veel vrijwilligers aangeboden. Heel veel wordt aangeboden via mensen die van onze organisatie afweten. En ja, zo komen we in aanmerking met die spullen. Studenten zijn blij dat mensen zoveel helpen en inzien dat hulp nog altijd nodig is. Aanschuiven bij de wasstraten deze dagen. Want na de vorst van vorige week en het uitbundige zoutstrooien is het de hoogste tijd voor een poetsbeurt. Want hoe vies was hij? Behoorlijk, kijk maar. Behoorlijk. Lag er veel pekel en zo zat eraan? Ja, dat ziet er nou weer goed uit. Bij deze wasstraat is het tot 3 keer drukker dan normaal. De 2 weken is best rustig geweest, omdat het natuurlijk het vroor en vervolgens regent het ook heel veel. En nu is dat moment voorbij. Nu kom je buiten bij je auto, het is gewoon hartstikke smerig. Dus nu is even tijd om dat uitje in het zonnetje te zetten. En hoewel het voor de eigenaar van deze wasstraat preken voor eigen parochie is het volgens hem belangrijk om de zoutresten van je auto te wassen. Uiteindelijk is het gewoon slecht voor je lak, hè, voor je koetswerk. Dus uiteindelijk is het wel het advies om echt die auto te wassen nu. Ja. Ze zijn ruim 2 jaar met de voorbereidingen bezig geweest. Maar ondanks hun inzet kan de roeitocht over de grote oceaan, die Marieke samen met een vriendin wilde maken, niet doorgaan. Het is ze namelijk niet gelukt om voldoende geld op te halen voor de 4500 kilometer lange tocht. Dat doet ook gewoon pijn. Het is ook een soort rouwproces waar je doorheen moet. Marieke heeft verlof genomen om fulltime bedrijven te benaderen voor sponsoring. De boot was al gekocht, maar toch kwamen ze €50.000 tekort. De teleurstelling is voor haar zo groot dat ze zich even focust op iets anders. Ik ben een boek aan het schrijven en daar vestig ik me nu maar op. Voor nu is dat genoeg. En het geld wat nog over is wat ze hebben opgehaald schenken de vrouwen aan een goed doel. Het was vanmorgen een geval van ochtendrood, water in de sloot. Hoewel het waterpeil in de sloten nou niet bepaald fors is toegenomen met het kleine beetje regen dat over de provincie trok. Morgen start met regen die gepaard gaat met windvlagen. Daarna klaart het op en is het 's middags droog en zonnig bij maximaal 11 graden. Het weekend ziet er wisselend uit met bewolking, maar ook zon, gelukkig. Ja, en u loopt thuis natuurlijk al de hele dag te dichten, want het is tenslotte gedichtendag.
Voor ons de aanleiding om samen met de stadsdichter van Middelburg de straat op te gaan en een estafettegedicht te maken. Want Zeeland rijmt op strand, zoals huis rijmt op thuis, zoals jij rijmt op wij. Dus wel heel dichtbij. De Zeeuwen zelf zijn een beetje stug. En ons kent ons. Kent ons, kent Zeeuwen die stug zijn, zoals oud leer stug kan zijn. Ik heb het ontzettend naar mijn zin hier. Ja, ik denk altijd aan mosselen op een of andere manier. Lekker. En het hele gedicht is terug te vinden op onze site, in de app en op al onze social media pagina's. Tijd om een einde te dichten aan deze Zeeland Nu. Voor nu alvast een hele fijne avond.